Ik blijf wel staan, maar je moet zelf vasthouden. Dat kan ik niet. Oh jee. Ik slapen mijn kleinkinderen nu al. Ze snappen er het beste van, hè? Ik snap er helemaal niks van. Ja, nou, ik krijg een boulevard. Ik vind het fantastisch. Ik vind het ook zo fantastisch dat ik hem heb en niet Jan van der Ende. Ja, nou, als je me nou vraagt, ik heb allemaal ontzettend aardige dingen gehoord. En dan zeggen ze, omdat je het verdient en zo. Ik zou eerlijk niet weten wat ik dan zo bijzonder heb gedaan. Ik heb namelijk zo'n heerlijk gelukkig leven. Nog steeds. Maar in televisie ook gehad. Dat de dank is alleen maar aan mij hoor. Alleen maar aan mij. En nou krijg ik dus een Mies Bouwman boulevard. Hè? En toen ben ik eens even nagegaan wat ik allemaal heb. Veel hoor. Ik heb nou, een koninklijke onderscheiding, maar ik vergeet hem steeds op te doen, dus die heb ik vandaag dus ook niet op. Televisiering vergeet ik ook altijd aan te doen, maar ik heb het wel, 2 zelfs. Ik heb een kruikenzeiker uit Tilburg. Ik heb een aster die naar me genoemd is, maar daar zit een schimmel in. Ik weet allemaal niet wat ik al gekregen heb. De Rotterdamsprijs. Allemaal geestige, leuke dingen. Maar dit is wel heel bijzonder hoor. Ik vind dit echt heel bijzonder. En ik hoop ook dat heel veel mensen, nou heel veel, in ieder geval de goede mensen, hier verenigd worden met hun naam, verbonden aan een straat, een pleintje, een steegje van mij apart. Maar er zullen wel veel steegjes komen. Als ik zo naar de televisie kijk. Ik wil wel één ding zeggen. Ik word nou 56 jaar een beetje zo verbonden aan de televisie, maar altijd als freelancer, hè? Dat is lekker hoor. Je kan altijd nee zeggen ook. En dat zou ik eigenlijk wel als boodschap aan de jonge garde willen meegeven. Ze luisteren niet hoor, maar toch, ja, maar ik bedoel, ze luisteren wel, maar ze doen het niet. Ze doen het absoluut niet, wat ik ook zeg, of wat wie ook zegt. Maar toch zou ik ze mee willen geven om het feest te ervaren van iets te mogen creëren, wat mooi is, wat een passie van jezelf is en wat je dan ook nog over mag brengen op 1000, 10.000, wie weet wel 100.000, maar als ik de netmanagers nu mag geloven, dan moeten er dat er miljoenen zijn. Nou ja, ze gaan hun gang maar dat je iets over kan brengen wat je zelf geweldig vindt. En als dat begrip bij die jongere gardes doordringt, nou dan heb ik de hoop nog niet verloren. Maar nu twijfel ik een beetje nu en dan. Joop, ik wou Jan Nagel nog even bedanken. Een hoogst irritante leuke man. Een man als hij iets in zijn kop heeft. Ah Jan, ik ken je al uit mijn Farah-tijd. Nou, ik vond je altijd enig, maar een drammer. Als jij iets in je kop had, dan moest het doorgaan. Het is doorgegaan en ik vind het geweldig. Ik vind het ook geweldig dat je de burgemeester daarvoor zo gek kreeg, want die heb je toch geloof ik over moeten halen, hè? En burgemeester, nu heb ik gehoord dat u in de raad wel enige tegenstand daarvoor ondervond, want mensen zeiden dat doe je niet met levende personen. En dat u toen die historische woorden sprak, ach die Mies die is al zo oud, die doet niks verkeerds meer. Nou, burgemeester, dat zou ik maar niet zo zeggen. Nou stond in het draaiboekje. Ja, er stond nek met NEK. Meen je dat nou? Ja. Toch? Ja, zeker.